kijken. Ja, doe dit nu. Even kijken. Hij is nu wel aan. Oh, hoi. Ah, Tim, die is zo echt. Hij lijkt je net zo druk. Nee, kom hier dan. Oh, die schaars. Goodie, hè? Goodie. Oh, en doe. Ja. Je spuugt helemaal orgel. Ik spuug niet, joh. Moet jij zeggen met je boeren. Kom je dat? Je lijkt wel zo'n zwerver. Ja. Ik doe het hoor. Nou, Anne. Nee, Ah, godverdamme. Dat is heel mijn wang onder. Ja, zit er bijna niet. Ik heb ook even een zoenlippen. Kijk. Een teuterserie.